Zand gedraagt zich als een vaste stof in een zandkasteel of als ik over het strand loop, maar het kan zich ook gedragen als een vloeistof, bijvoorbeeld in een zandloper. Ik bestudeer complexe vloeistoffen en dat is feitelijk alles wat niet een normale stromende vloeistof of een gewoon deformerende vaste stof is. Dat heeft vele implicaties, bijvoorbeeld het beter bedekken van plantenbladeren met pesticiden, of zelfs de transmissie van het coronavirus door kleine aerosoldruppeltjes aan de vloeistofkant. Aan de vaste stofkant zijn er ook een heleboel ramificaties. Een van de dingen die me bijzonder boeit op dit moment is frictie. Dat we niet begrijpen, maar dat verantwoordelijk is voor 30% van de wereld energieconsumptie. Onze onderzoeksgroep ontwikkelt chemische concepten om interacties tussen eiwitten te kunnen controleren. Eiwit-eiwitinteracties zijn cruciaal in het doorgeven van signalen in de cel. Maar de ontwikkeling van medicijnen die via dit soort mechanismen werken staat nog in de kinderschoenen. Specifiek proberen wij de interacties tussen eiwitten te stabiliseren met kleine moleculen, die als een soort moleculaire lijm de eiwitten sterker aan elkaar laten binden. Dit vakgebied van de supramoleculaire chemische biologie combineert twee gebieden waarin Nederland klassiek heel sterk is, de supramoleculaire chemie en de biochemie, om gecombineerd tot nieuwe concepten voor medicijnontwikkeling te komen. Onze groep hoopt de komende jaren steeds complexere eiwitassemblages, bijvoorbeeld die in biomoleculaire condensaten voorkomen, fundamenteel te begrijpen en daardoor en in samenwerking met biomedische en industriële collega's, zoals mijn langjarige collega Christian Opman, nieuwe lijnmoleculen te kunnen ontwikkelen. Daarnaast is dit soort uitdagend onderzoek een ideale manier om studenten zichzelf te laten ontwikkelen, als mede voor de lange termijn versterking van de Nederlandse kenniseconomie. Dit benodigt internationaal toonaangevend disciplinair onderzoek, waarop vervolgens samenwerkingen gebouwd kunnen worden. Ik hoop mij als KNW-lid hier vol voor in te mogen zetten. Photosynthesis is the process that sustains virtually all life on our planet. It provides us with food, with oxygen and with the fuel that powers our world. My name is Roberta Croce, I'm a professor of biophysics at the Vrije Universiteit in Amsterdam and my goal is to understand how this process works at the molecular level. I do this using a combination of biological, chemical and physical methods. But why is it relevant to study photosynthesis? Apart from the fascination for understanding how nature works, there is one more important reason. Plants are able to transform into biomass less than 1% of the sunlight energy that is available to them. To understand the molecular mechanisms of photosynthesis is thus essential to be able to improve crop productivity and to start what is going to be the next green revolution. Stay tuned. Ik ben Mark Geers en ik werk aan de faculteit Werktuigbouwkunde van de TU Eindhoven. Ik doe onderzoek aan grensverleggende mechanische eigenschappen van materialen. Eigenschappen waaraan je moet denken zijn sterkte, stijfheid, ductiliteit, schade, breuk, levensduur, energieabsorptie en zo verder. De toepassingsgebieden hiertoe zijn erg breed en sterk gedragen in de industrie. Denk hierbij aan airspace toepassingen, automotive, complexe high-tech systemen, energie, maar ook binnen de maak- en materiaalindustrie. Een sprekend voorbeeld is de ontwikkeling van de fusiereactor, waar de wolframwanden blootgesteld worden aan extreme thermische schokken, neutronen en ionen. Een ander herkenbaar voorbeeld is het 3D-printen of additive manufacturing met diverse materialen, waarbij de grens tussen materiaal en structuur op diverse lengteschalen vervaagt. Werken ook aan metamaterialen. Het gaat hier dan meer specifiek om materialen die bijvoorbeeld geluid en trillingen kunnen manipuleren, of materialen die instelbare mechanische eigenschappen hebben.